Sterne am Himmel sein. Da nahm sie meine Hand.
enkele hoogtepunten van het volgens de 192 deelnemers uit louter hoogtepunten bestaande het Nationaal Scoutcongres 1979 en de viering van het 30-jarig bestaan van de Scoutclub Limburg. Scoutleden uit alle provincies van Nederland zijn naar Limburg gekomen voor de jaarvergadering in de Redoute, voor de ontvangst van het gemeentebestuur van Maastricht in het stadhuis en voor de feestelijke onderdelen van het driedaags programma. Een koud en warm buffet in het Maaspaviljoen, gelardeerd met hart- en gemoedverwarmende muziek, zang en dans. Denk daran, wie schnell die Zeit vergeht. Niemand weiß, was in den Sternen steht. In de hal van het station Maastricht staan ze allen aangetreden. De deelnemers van de supersurprise. Ook de eregast van het Nationaal Congres, Werner Schmid, president van de AISC. Ik hak niet van alsjeblieft. Wat? Nee, dat geloof ik niet. Maar heel goed. Een bijzondere treinreis door het Zuid-Limburgse land. Mogelijk gemaakt door de geweldige medewerking van de Nederlandse spoorwegen. Station Meersen. Historisch monument. Je staat het vallen, Kees. Dat kennen we hier ook. Dat kennen we hier ook. Gaat het goed? Nog eens. Ja, ik dacht dat er nog een vierde. Ik heb dame met tv.
Station Houten Sint-Gerlach. Ik denk dat... Station Valkenburg. Aandacht te geven aan het verlies dat ons dreigt te overkomen als dit miljoenenlijntje wordt opgegeven. Want een deel van de verbinding, namelijk het baanvak Simpelveld-Kerkrade, zal als de vervoerseconomen gelijk krijgen worden geëcarteerd. In zijn gemeente de gastvrijheid mogen genieten om al deze veel eisende mensen die al het comfort all over de wereld gewend zijn, hier op een zo charmante wijze gepresenteerd te krijgen. Wij zullen ons kleine attentie in uw trein achterlaten, 's werelds, duivels, prentenboek. Station Schin op Geul. Erg mooi, erg mooi. Samenwijzen. Oh ja, dat is buiten het perron komt te staan. Ik ga er niet af. Welkom. President van de Nationale School en de schoolvoorzitter van de Wij hier niet toe, dat zult u dadelijk zelf merken. Dit wordt aan u als geschenk meegegeven uit het Wielrees land. Begiftigd met een bijzonder mooi Limburgs land. Zo dadelijk als u met deze trein verder gaat, zult u zien, zowel aan uw linker als aan uw rechterzijde, zonder dat ik enige politieke opmerking hierbij wil maken, zult u zowel links als rechts kunnen genieten van het bijzonder mooie Limburgse heuvelland.
Die heeft er geen rolletje. Nee. Wat u op de tafel zit, is dat mevrouw Schoonbrood, mevrouw Ketel en de eerder president van de school heeft. Dat was dus 4 jaar voordat de eerste trein überhaupt in Nederland reed. Want dat was in 1839. In 1835 werd Sinterland reeds aangewezen, wanneer er een spoorverbinding zou komen hier in het zuiden, als grensplaats, als douaneplaats. Een verzameling foto's hier zo op de vergaderen bent. En het was zo ontzettend veel geweest om dit te tonen. Nou, dan ben ik helemaal uit de wel. Hoe gaan we dat doen? Kruidenbitters. Elsie, ja. En mevrouw Buurman drinkt lekker. Drink je dat? Dit is lekker.
de wethouder, dan hadden wij misschien bij de Nederlandse Spoorwegen eerst nog even enkele sessies bijgewoond. We hadden gezorgd dat we wat public relations voor u zouden kunnen maken. Ik geef u de verzekering, dat zullen we nu achteraf stellig doen. Ik kan er alleen nog één ding bij zeggen. Dit lijntje is ook ons miljoenen waard. Daar zijn we niet zo rouwig om. Niet zo rouwig omdat daar op dit moment belangrijke herstructureringswerken bezig zijn. En die dadelijk een nieuwe functie kunnen krijgen. Heerlen, het station van de grootste show.
er zit van alles niet op. Geen veld, geen lamp, geen spakborden, geen rem. U ziet dat daar een speciale overbrenging is van 1 op 1. Dat is gemaakt om het gemakkelijker met een evenwicht te kunnen werken. Omdat er zoveel niet op zit, kost zo'n fiets op het ogenblik 1250 gulden per stuk. En dat is waarschijnlijk omdat er een hele hoop niet op zit. Ze worden dus handvervaardigd in Duitsland. Er zijn 2 fabrieken nog van. Kunstliederijden wordt in Duitsland iets meer geoefend. Dat zijn onze sterke concurrenten ook. Tsjechoslowakije, Zwitserland, Denemarken, Oostenrijk, Frankrijk. En dan gaan we nu verder naar aan het graven erop is aanvuur zo'n figuur rijden. Dat duurt 6 minuten en dan moeten 25 figuren binnen 6 minuten gereden worden. Die worden door een jury natuurlijk beoordeeld naar inhoud en naar uitvoering. Peter die heeft in zijn sport een keuze tussen ongeveer 700 figuren. Normaal mag zo'n fietser gedurende die 6 minuten niet van de fiets afkomen. Op dit station gaan circa 1,5 miljoen mensen per jaar vertrekken en ook circa 1,5 miljoen mensen komen hier aan. Het hoofdstation in Limburg. En daarom vinden we het zo erg, vinden we het zo absurd dat dit station, dit drugstation van Limburg nog steeds geen reëel contact heeft met Aken. Stadsgewest, om daar ook een stukje van te laten meegenieten en voor u zal optreden. En ik spreek de Poolse naam in ieder geval niet goed uit, maar de Poolse dansgroep Sirena. Laat de reiziger verkwikking en de rust vinden. In mijn tijd kunt u daar ook uw tijd doorbrengen. Hartelijk dank. Sorry. Dank u. Alsjeblieft. Dank u.
dadelijk even ceremonie overhandigen aan... De middelbare hotelschool zorgt op puikenwijze voor de inwendige mens. Ja, maar die doen eens kijken. Is het goed, joh? Nee, snap ik niet. Hoe kijk maar even zo. Waarom het nee van? Wat? Die rijden zo goed aan. En dit is goed onder. Station Klemmen-Ransdaal. Ten aanzien van de directie en de medewerkers van de Nederlandse Spoorwegen, die ons op zo voortreffelijke wijze met dit voortreffelijke vervoermiddel het mooi stukje Zuid-Limburg via het miljoenenlijntje hebben laten zien. Ik wilde graag aan de heer Rietkerk in ons midden vandaag, aan de heer Rietkerk. Maar dag als Spaans, wij hebben ons misschien over de hals. Wat denk je te komen? Ja meneer, hallo, dan zijn wij erop. Ik ben de grond, ik kan niet van hoe die is. Applaus aan de president van de school Nederland, de heer Ketel. Prins Wim, van harte geluk gewenst met zo'n heer Standbrood die u in deze stad heeft weten vast te houden.
want het was werkelijk fantastisch om alles georganiseerd. Dank u wel. De eerste president van de school, de heer Siepen. Bijzonder attent dat jullie er zijn. Dat we als Limburger helemaal goed, om dat weer allemaal eens mee te maken. Goed zo. En weer in een heel andere hoedanigheid de president van de school Limburg. Ich sehe, Sie sind 50 Jahre jünger, Ihr Verein, als meiner. Ich bin beim Allgemeinen Verein der Karnevalsfreunde von 1829 in Düsseldorf. So sind wir ja noch jugendlich. Wir hatten dieses Jahr 150. Dat heb ik jij gedaan. Oké. Hallo. Op weg naar het casino Valkenburg. En dan Hotel Maastricht. Een culinair festijn met een cultureel tintje.
Château Neerkan, een wereldkoor komt op het slotfeest, dat in het teken staat van het 30-jarig jubileum van de School Limburg. De Maastrichter Staar zingt ten afscheid. Hoera, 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 hoera. Zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang. Zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang, ja lang. Zij leven lang. Hip, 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 hoera, hip, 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 hoera, hip, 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 hoera, hoera, hoera. Die fiets de school. De president van de School Limburg dankt de president van de AISC, Werner Schmid, voor zijn aanwezigheid en richt zich tot de nationale president Kees Ketel. Dan hebben wij bij ons uiteraard de nationale president. We hadden een congres dat loopt normaal af met de vloeishotel. Vandaag loopt het dus af met een lunch. Dat is eigenlijk een onderdeel van het feestje hier in Valkenburg. U weet, dat was niet de minste onder de schrijvers. En die schreef, en dat is dan ook even in het Duits iets dat onze wereldpresident bij ons is met zijn vrouw. Schiller die zei, Ehret die Frauen, die flechten und weben himmlische rozen in irdische leven. Nou, dat maken wij heel erg veel mee. En onze vrouwen vooral een enorm salut voor alles wat ze dus hebben in de loop van de jaren met ons hebben moeten meemaken. Maar ook, zeggen wij dan wel eens, mogen meemaken.
collega's bij zelf op een afstand, weliswaar wat voor bijzonder veel tijd. Op mijn bachelor kunnen liggen, en daarom heb ik er ook dat maar genomen, de mogelijkheden dat te doen, om toch namens ons allen de recherche gezegd door Willem, Kees is en op. Het zal worden maart 1980, dat staat er ook. Ik wil even vragen, mag ik hierbij de zeer geslaagd congres toewensen en de hoogheidsspreker van Rotterdam dat u allemaal maart 1980. Mag ik de afgevaardigde van Rotterdam? Historisch monument. Historisch ook het ogenblik dat u hier komt en dat wij... Nog weer een keer in te zetten. Vandaag zijn we op dit station bij elkaar. Natuurlijk. Maar toch ook, en misschien nog een beetje meer, genieten om al deze veel eisende mensen die al het comfort all over de wereld gewend zijn, hier op een zonnetje bridge. Dit doen alle kikkers hier, behalve in het Limburgse hebben we gehoord, want wij hebben hier te maken met vuurpadden, maar dat wisten wij in Amsterdam natuurlijk niet. En veld en bos waarland. Mijn Limburgs land, mijn Limburgs land. Aan u, mijn Nederland. Wij geven u ook nog mee een hele korte blik op het mooie land, het mooie Wielerdees land, want dit is... Met de flessen. Ja, ben je dan niet verder? Magnifieke fototentoonstelling te openen. Een fototentoonstelling die lief en leed van Stippenveld uitdrukt van 1880 af tot 1950. Als grensplaats, als douaneplaats, onmiddellijk voor de overgang naar Duitsland. En toen er ook in 1853 de derde spoorlijn van Nederland geopend werd, de lijn Maastricht.
Is er nog geen hit op de hol geslagen? Uit hier. In het buitenland. Dus voor zover u er interesse in zou aan hebben om een van deze verenigingen die hier vandaag optreden ook eens een keer te engageren, dan kan dat natuurlijk. Graag. U... Die jongens zijn allemaal kampioen van Nederland. Vele jaren later heeft de Senaat van deze stad mijn voorbeeld gevolgd en over de oude, hoe wij daar leefden en werkten. Geen rechtgeaard Romein verstaat het echter van explicatio. Herr Schmidt. Weer in een hele andere hoedanigheid de president van de school. Maar nu geloven ze niet dat ik... Nee. Oh ja, ja. Ja. Ja, je moet alles weten. Vandaag hun verjaardag vieren, hun 30ste. En wat dat betreft heeft u ze leren kennen in de loop van de dagen. En is het dus zo dat het de bedoeling is dat als u feliciteert, en dat is natuurlijk een raar geval. Maar ik geloof dat dat wel weer van de andere kant het allerfijne is van een dergelijke club van vrienden. Niet deze club alleen hier, maar van alle clubs in Nederland, in de hele wereld. Ziek viert, dat zegt meneer ook, maar wij hebben wat dat betreft een ander soort vieren en dat is dan in deze school. Ik ben blij dat er natuurlijk, ik heb Arjan Henning gezien, die was er ook toen. Het is altijd zo fijn om dat soort mensen dan terug te zien en dat is ook zo fijn in onze club. Natuurlijk hebben wij, ik heb mij hier wat opgeschreven om niet iets te vergeten. Ja, dat was namelijk het volgende. Dat
meemaken, maar ook, zeggen wij dan wel eens, mogen meemaken. Ja, en tenslotte dan het volgende. Wij zijn natuurlijk met de sleutels over de dom. Dat hoor je nog in de hand. Goed, dat is een beetje een